Na Bigipoika zijn het nu de bewoners van Peking Saron die de weg over de Oost-West verbinding vanaf gisteren hebben gebarricadeerd. De locatie is Singrilanti, zo wordt dat hier genoemd waar wij staan. En dit is voor hun de reden, u ziet het, dat kreek die loopt, het water van de kreek die loopt over de weg. En nu de DC eerder deze week toestemming heeft gegeven aan de truckhouders dat de weg open is, hebben ze gelijk de volgende dag 80 trucks gehad die hier over de weg is gegaan om houtblokken te transporteren. En dat heeft toen kwaad bloed gezet bij de bewoners van Peking Saron die aangeven hoe de DC in deze periode van harde regens toestemming kan geven of weer toestemming kan geven aan de trucks om houtblokken te transporteren. Dit is het resultaat nu van de harde regens. De kinderen die kunnen al een week lang niet naar school. De vrouwen die hier naar de markt gaan kunnen ook al een week lang hun waar niet naar de markt brengen. De ouderen, de zieken, die kunnen niet naar de dokter. Een en al probleem hier te Peking Saron. Vandaar dat ze dan op deze wijze aandacht vragen. Met de twee initiatiefnemers spraken wij dan ook en zij geven aan waarom zij hiertoe zijn overgegaan. Jose King voor Peking Saron, dus Masawe Shija naar bewoners voor Peking Saron. Ja, saya Shija Sonunu naar de bewoners voor Peking Saron. En de starten actie, of we starten actie sinds SD. Olati? Sinds SD Manting. Want actie start met betrekking tot slecht, passie slecht. En uiteindelijk awatra kom ik moro slecht ook toe. En toevallig is de mi bem guafoto dat mi met desmaja zo dan upake aan direct, toch? De truck bedena abrasi drape, zoals gewoonlijk. De mij zit passie even. Uiteindelijk dan de mij rijdt direct tapas aan baka, waardoor na do. De mij tak pour bruku weer bruku. En hoe een uiteindelijke oplossing die situatie. Jouw koeri ook te veel. Maar zou je verstaan onder een uiteindelijke oplossing? Voor dat zo, we drukken door dat asfalteren start. Dat naast zo aan want de mij lap passie, lante lap passie constant en ook op genoeg naar aan dat toch? En nu punt door tak asfalteer, want allerlei siliconono descoto door sorry tak met tak maar. Alalisi crossby verkiezen we taki demo asfaltera passie, toch? En nou het is aanwerkelijk want 9 kilometer. De vraag de notak zij de zo'n belangrijk passie. De mij me kuwachti zo lang voor asfalteer. Go to my satapa passie, grasalco, de udumang, natuurlijk onlijk dorpsbewoners de skoro chimus guascoro. A wiki sam sana bijna her wiki a schoolbus fasi. De chining de skorochi abif sakaf trusa bus fu abra. Toch? En ook op genoeg naar een situatie dat ook toen mij die me ben gaan foto naar een staatsbus. Me be abif saka in mijn netjes kleding sam beweren voor trus abus. Toch? En asan lastig zo. Uiteindelijk want de capaciteit asfalteer. Ja zo bij voorbepoos naar ja zo naar Singrilandi. De man pot drie kokoro onder a passie. Waardoor zou koshi nalik tak de drisani dat ko verstop, toch? Want de man bouw een dam en Adam ook toen uit modder sa de man dik pura cc, de man dik empoti. Ook toen afas van de man be verhoog passie ja zo na een modder voor cc de man dik poti ook toe. Dus van welke rapis ja? Singrilandi. Oké. Dus dat me ka actie de eigenlijk minus if me miswansan, maar uan taka asfaltering kom. En a punt de taki nanga alle respect like family tegi DC vertegenwoordiger taki if DC ook nanga punt bakatap taki owe minister no je punt DC dat bijna kunnen worden DC niet ontvangen. Maar vanaf SD Utapapasi, DC schrift, DC Joden schrift kon, tek Poolshoogte? Nee, DC Joden ook kon sinds is de maand en die awatra bij de hei die apasi start op mi app DC direct. Daarna mi bem ko gwa foto di mi doro ina bakanna. Dus maar beta papa si ete. Dus dan ondersteunen ook to go moro fara. Tami bel DC baka. Mino be man kise mi bel want to tramang.
De man bel DC bel me leg DC een situatie uit. Taluku, we deja, we overnachten. En attackie dat abo kontide. Maar uiteindelijk als er een vertegenwoordiger komt. En een vertegenwoordiger uiteindelijk zou haal uit zijn attackie. Dat ik een oplossing no de. Want als hij drie bigo steeds stap away en ook weer riviera sandati. En ik kan begrijpen dat nu bijna 20 trucks daar bakase in de bus is ranang. Ja, klopt. De Zakosta zou ik begrijpen. Voor de trucks hebben de jas bij de een stuk voor 15. Sabo gwego tek udu. Maar tijdens de apasi tapu dan a informatie ko bereik contact want to truck da bakasi da se ook to nga udu fu saja. Toch? En if ook mo poja. Like fa de se tegi un taki atapa pasi de bigi truck. Maar if ook mo poja dat de truck dat is sa. Toch? De mij tek de man kans en erger nog deze op apasi vorige week en afas van de truck reis sana bakama kandra skin de mandi. Toch? En dan neti ook toe de mij reis sana een bigi snelheid in het dorp. Dus alle de problemen dat die een oplossing en een permanente oplossing moest komen, vooral met betrekking tot apasi. En am kontu, de man am shelek oiki. De man am shelek na wan grap we meki, on dat zijde. Wa furu probleem na de truck ma yata papasi. En agerslik president Santo Kis don da pe agerslik amai shilekte uno ap firstang ulek ingi boy of ulek inims. Isabita ma sau afartan sau abi. Mina Mayra ka urume. Namiko na nga initiatif. Is de mante miskonso bel miti ha half 5 tegi mitaki ma yoga foto miti takni ate mitak apasi no buere awatra ko he. Toen unko oriënteer, die unko oriënteer unsi werkelijk. Dat die unko oriënteer baka wan euro undoro ja se euro baka wan euro de unsi umen truck drape na abrasi. Dan utak no asandis negoso doro. Wana un tanja na un firen. Dan utak no unegwe. Dat de truck no opsa to want if un bogwe de truck bopsa. Da afas faye siya pasinono dan no bodeso. Dan na bumbigi olo ibo committee. Da unko da somi na nga ete tu vrouw na nga michinsa. Nanga o aksama dyan nanga ite wan her kong ondersteunen na so unsrib dya no minosrib her neti ubroko de dya so alleen voor de truck no kampsa ja want ze deshi unu gewoon luko me amipchi waigi me du mipchi hustle ook to dadelijk if un bemek de truck psa is de dat bede wan chaos die kinderen gaan alle week niet naar school. Ja, dat begrijp ik net van die meneer. Ja, precies. Dus ze gaan niet een week niet naar school. Dus daarom heb ik ontdekt zo nou weer en tak uantakanga deze is een matrasma kon en woordvoerder taki anuman kon aan abendruk. Dus wij willen ook weten waar wij aan toe bezig zijn. Dat wij hier tak owe no manko owe no man doen niks. Owe na van de regering. Dus dat na mijn vraag eigenlijk if owe na wat regering. Wana unu unlek botisma binnenlandsma e viering. Luko marowena. Ala de passe asfalter ema 24 uur. Uno de fara fuja. Mata kona pikisaro is 10 kilometer maar. Hebben we geen water, geen stroom. Kijk de leerkrachten zijn standaard. Dat zijn de leerkrachten. Okay. Ja. De AIK interviewde ook to de wijgisref leider onder. Ano mi wang. Dus daarom is je mitang sinds is de committee utanja zo. Maar zou je een structurele oplossing? Bij een structurele oplossing nataki unwan tak owe moest op in dat probleem disi. Want de ondernemer, maar de ondernemer no op ervaring voor zeta posi de pot zo lateri het wordt erger en erger. Uwagi e fasija zo na hardem harunu puro. Dus eigenlijk uwan tak owe moest op in asandisi. Want de duikers zijn de pena chinduikers. Uwan mek de pot moro bigi duikers of een broodje. Voor asandisi kan chawan oplossing. Want jaso na een swampo gedeelte. Het probleem is ano ade. En mesade de sma vakgebied. Ano mi dorpo wan pikisaro. Alas makwaku gorong. Bigi poika. Tibiti vitagrom apura. Ano no misere bego luku na abrasi f mino se vakans de fikare go na awang af de presa de ka France kirkite sa pikisaro. Dape ano lek sa vesi jaso dis na wan chisani. Ma a problem bigi de transpika takik ba taki yung deskoro china wang wikik ba diano gaskoro
Desma sam gua voyo. Gose. Desma na fossil de libija so de dor pusma. Da if apasi deso, etakanga de udo mate ueri, mi serefi gue satra mi gue na France kriki go lukuna ngami ai. If isi truck, if iter de truck to, na bijna psa 100 truck. Mi tek alasan op, mi te ide mata ko non firan fasi minami ora komedu lek basha isabi, want mi serefi firen ya volk mi. Want if mi dep chino mangas koro, desma fa dorap serefi de wan sai tamoro fara. No man gue tapapasi dade udu wage psa baka makandra neti. De na ayuru. Toevallig metalik na si apasi me ere. Dus ino sasalante du. Nalik sa de trauma taki. If de man pot duikers jaso, set apasi mooi stabiel. Meka oplossing ko unawan. San lap san moro. Ook een student van de middelbare school, die heeft er aangegeven wat zij dagelijks moeten meemaken als studenten. En het is al een hele week dat ze niet naar school is gegaan, omdat schoolvervoer weigert om hierin te rijden. Student van Natin, wat is je naam? Tamiari Minagresha. Kan je even uitleggen wat jullie als studenten hier dagelijks meemaken? Wel, om eerlijk te zijn, kijk, door de weg kunnen zeggen dus de chauffeur ons altijd van we kunnen niet op Pikisarang komen, we kunnen jullie niet komen afhalen en zo. Dus we kunnen de school niet bereiken. En gelukkig nu zijn bepaalde studenten zijn nog niet van start gegaan met de repetitieronde. De Natin wel, ze zijn al afgerond. Maar we moeten nog bepaalde stukken inleveren. En we kunnen de school niet bereiken op zo'n manier, want de weg is heel erg slecht. En niemand kan ons hier komen afhalen om ons naar de school te brengen. En hoe bereik je dan de school dan toch wel? Wel, de hele week ben ik niet gegaan omdat er geen schoolbus is. Dus ik kan iets niet verder zeggen van dat ik heb de school bereikt met een ander vervoer. We gaan met de school, we zijn afhankelijk van de schoolbus. En houdt de schoolleiding rekening daarmee dat je een week lang geen onderwijs hebt kunnen genieten als gevolg van de weg? Ja, toch wel, maar je moet wel echt heel veel verklaring gaan voorleggen, gaan zeggen van waarom je de school niet hebt. En soms zijn er tijden van dat ze je niet willen toelaten om een repetitie te maken als je het hebt gemist. Dus er moet echt een oplossing hiervoor komen. Laten ze de weg asfalteren zodat wij makkelijk de school kunnen bereiken. Zodat de chauffeur ons niet kunnen weigeren van dat we gaan vandaag niet komen of we komen na een week pas wanneer de weg goed is of pas wanneer de weg geasfalteerd is kunnen we weer terug. En op zo'n manier verliezen vele studenten hun capaciteit. Want straks zijn wij ook in de overheid. Wij gaan werken voor het land. Dus sowieso ze hebben ons nodig. Dus we moeten onze school afronden. Maar we moeten het ook kunnen bereiken. We moeten ook kunnen gaan. Maar als het zo steeds doorgaat, kunnen we kunnen niets verder doen. Want we zijn afhankelijk van de schoolbus. En we hebben de school nodig. We hebben onze papieren nodig om verder te gaan. Ja, dat wil ik zeggen. En hoe ga je het nu inhalen, je leerstof? Wel, dan moet ik wel heel veel verklaring gaan aanleggen. Of ik moet bepaalde dingen gaan nemen, net als dochterverklaring of zo. Attest, om voor te leggen aan de leerkrachten, aan de directrice. Zodat ik misschien mijn repetitie toch kan inhalen. En dat ik bepaalde dingen wat ik heb gemist toch kan inleveren. Als een van de jongeren dan van hier, had je dan een speciale oproep naar de beleidsmakers, naar de ministers? Ja, ik wil graag dat ze een oplossing hiervoor moeten brengen. Laten ze de weg asfalteren, laten ze ons helpen, want vandaag of morgen gaan wij het land ook helpen. Dus laten ze komen asfalteren, laten ze komen kijken hoe het gaande is in het dorp en hoe je de weg dingen Moeten aanpakken. Ja, Ook de leerkrachten hebben ons hier een beeld gegeven hoe de situatie is en wat zij dagelijks moeten trotseren. De weg is weer afgesloten. Ja, de weg is weer afgesloten. En het is lastig voor ons als leerkrachten, want we komen van school al moe en dan moeten we hier zijn. Maar ja, we moeten die mensen ondersteunen, weet je. Want wij maken elke dag gebruik van de weg. Kijk, laat me eens Tongo praten hoor. Zo. Meneer, weet u hoe lastig, weet u hoe lastig het is om elke dag zo te rijden? Kijk, wanneer ik kom, ik zet niet eens crème voor mijn voeten, hè, omdat ik weet dat ik in modder moet lopen. Ik kan geen goede schoenen aantrekken, want je weet nooit hoe je de weg gaat aantreffen.
Apasi de in zo'n danige staat dat je waggie normaal zag gewoon. Kijk, laatst zijn ze gekomen, ze hebben latterie gegooid. Ze hadden geen latterie kunnen moeten gooien. Liever hadden ze grind gegooid, want dat is een beetje stevig. Maar ze gooien latterie en wanneer we er overheen moeten gaan, het heeft geregend. Dezelfde dag dat ze het hebben gegooid, zat een van onze auto's pas, van die meneer. Moet ik je, hè? Mosoru van awagi rijdt, dat awagi no mango. Niet eens, mensen gaan zeggen, wat is 10 centimeter? Maar moet ik 10 centimeter awagi hari go, awagi fasi. Zo dichtbij was hij van hier en zij vastkomen. Even aan het trouwagi kon gaan en dat is zo dat hij kon, dat is zo dat hij haar uno. Meneer, napchi wagi werei. Ano bigi wagi werei, una money voor bij je voeten. Ta, dat de man haar uno, alleen voor moepsa, want we moeten naar de stad. De haar uno voor moepsa. Gewoon met jere van mijn wagi, trouwang tractor. Escribala pasi. Hey meneer, mijn vriend, geef me gearbox. Mitak aan mijn gearbox, zoeto. Ta. Want nu wagi trouwens tractor te papasi. Het kan niet. Meneer, we je ontberen te papasi. Nu, wanneer we komen, laten we onze auto's daar bij je open. Hij is zo lief om te zeggen, lekker dat jullie mogen je auto laten. Dan moeten we lopen naar hier. Dan even hoe we gaan we gaan naar het traseja, voor wagi ook te kunnen voor aseja, zo voor charu gaan scoren. Na in pick-up bakkie moest doen, voor moest door scoren. Toen door naar scoren, hoe her is king toko. Maar we moeten voor de klas gaan staan. En weet je, hij moet lastig vast aan die manier. Is dat om een kiezen voor aanbieders te lagen voor die mensen ook naar binnenland. En alle leerkrachten die in het binnenland wonen kunnen hiervan praten. 5 cent. Maar 5 cent. 5%. Dat krijg ik. Dat is een miljoenslip. Aanbieders te lagen. Maar aanbieders zijn we. Je hebt in iemand dorpu, je hebt in een dorpu, vaya no de. Water no de. Je met drink water, dat doet de bere ik moet eten aan die rotank. Is al lange, mi moet 7 water pour de bere, anders mi no maar drinken. Ta, zo voor aan bere mi moet naar 5 cent, no me kiezen naar binnenland. Nanga atoko van passagiers, zo mi moet me kiezen moet gaan scoren. Meneer luister nou, ik hou van kinderen. Mijn leven is kinderen. Ta, wanneer ik in de klas ben ik in de klas voor mijn kinderen. Ta. Daarom ik ben jammer aanbieding voor konjaso. Want even goed kan ik zeggen, ik blijf in de stad met Tana Osso. Want apasi no boom. No one sani make always do aan sana apasi. Het kan zo niet doorgaan man. Die mensen hebben last. Die mensen van Biggie Poika zijn, daar is het nog erger. Wij komen naar school. Is op de betap alle de scoren in het binnenland. Uno nooit not tapu. Maar Biggie Poika tapu. U draait gewoon door. Zelfs tijdens de COVID zijn wij gewoon, we kon geven les, we kon geven roken naar scoren. Ze leerkrachten van binnenland no bodo. Maar wij kwamen om werk te geven aan die kinderen, omdat we willen dat die kinderen niet achterblijven. Onze kinderen zijn voor. Nooit want die dem chindisi, tena baka nanga leri nanga de sandati. Desma esplitsen de scoren naar foto. 1 klas vandaag, een klas morgen. Toch? De helft van de klas, vandaag de helft. Nooit hebben wij dat gedaan. Die kinderen gaan elke dag en die ouders kunnen ervan meepraten. We zijn elke dag hier. Met klanten doen asani no. En met de kefuja. Met de open aanbieders te lagen voor de leerkrachten toe. Maar nog maar 5 cent. Maar niet is wel elastiek voor een mimtje meisje wiri. Ze moeten doen 5 cent. Wat doe je met 5 cent? Vroeger was 5 cent veel. Kan je koek kopen, kan je snoep koken. Tembe bij 5 cent. Tembe bij 5 cent. Botro na botro mi ben feni. Mi kan tak veel want mi sabe mi ben ching. Want mi, I'm chilling right there. Mina bigisma. Dus mi sabi ate voor 5 cent zitten mi bij mama kuku eten na zo. Maar tegenwoordig, wat doe ik met de 5 cent? A 5 cent dat nafsi dat 1945. A 5 cent dat bede. Dat pa low slip. No, ude 2022. Dat 5 cent dit hè? Hey, mek de mank bayare. Mek de bigi mek kapasigi de leerkrachten na nga desma voor het dorp. Dan no moest konden den bonk laten moro mek de asfalteren passie. Apasi moest asfalteren en no moest deze moro. Ik ben moe van dit gedoe. En ik heb één ding gezegd. Ik blijf hier totdat ik gepensioneerd ben. Ik desma voor Saron no sen migwe. Met tante leg me de gepensioneerd en ik heb niet veel jaren meer. Dus met de kapassie kwam ik aan asfalt passie toe. Kijk hier. Kijk hier. Ziet u? Kijk. Maar een hele auto vernietigd door de weg. Het wordt gewoon weg vernietigd. Alles. Ze hebben het laatst getrokken. Harawagi, bijna niet. Mijn radiator was zelfs ook een keertje geboord. Mijn radiator was ook een keertje geboord hierdoor.
En nu is van een ander lekkeraar. Kijk, ze kan niet komen met de auto. Ze heeft die 2 dagen met mij getreffeld. Toch? Maar de radiator is ook geboord. Ze kan nu niet komen op school. Ze zou vandaag in feite met me komen, maar ze woont helemaal aan de Kokobiako-weg. En omdat de stad ook onder water is, dan kan ze geen auto vinden, geen bus vinden om bij me te komen. Want ze belde me tegen 5 uur, half 6. Want zoveel moet je van huis gaan hoor, waar ze daar woont. Dus ze belde me tegen 6 uur zo op van, juffrouw Lino, ik kan nog geen bus vinden om te komen. Maar ik denk niet dat ik het vandaag ga halen. Omdat de radiator is geboord, ze kan niet komen. Ze kan niet komen. En dus met zo'n kleine auto trotseert u de weg elke dag? Trotseer ik de weg elke dag. Elke dag moet ik ermee. Elke dag. En dat is ook een ander lekkeraar. Ook een kleine auto. Ja. Elke dag doen we dit. Elke dag doen we dit. Zo moeten we. Ja. Maar ja, je doet het voor die kinderen. Er zijn mensen die een nieuwe auto hier hebben, mensen van het dorp. En mijn lukken is mij vernietigen, waggie, tapapassie. Maar ja, je moet aan je huis komen. Je woont hier. Dus land, die moest doen, Sani. Ik heb ook hier gewoond. Ik heb 4 jaartjes hier gewoond. Maar omdat ik woon dichter bij die andere leerkrachten, dus daar heb ik mijn huis afgestaan. Want er zijn niet zoveel woningen. Er zijn maar 6 woningen voor 10 leerkrachten. 11 leerkrachten. Dat moesten jullie delen? Nee, je deelt niet. Het zijn 1-kamerwoningen. Kleine woningen. Ja, als je met je kinderen daar bent, gaan je kinderen in de voorzaal slapen. Want dan ben jij in die kamer en die kinderen zijn dan in de voorzaal. En dus die kinderen kunnen dan ook niet op bedden slapen. Op een matras gewoon op de grond. Maar je hebt je huis in de stad en dan kom je dit doen. Omdat je wilt werken, omdat je hier zo, omdat je hart hebt voor die kinderen. En geen licht en ook geen water? Geen licht, geen water. Zoals ik het al zei, ik heb jaren moeten leven met tedeberen in mijn bureautank. En ook al was ik het vandaag, morgen zijn er weer tedeberen erin. Ik weet het niet. Het is iets dat we elke dag moeten traceren hier. Ondanks dat willen jullie toch onderwijs hier blijven geven? Ja, ondanks dat. Kijk, die mensen van het dorp zijn, ik moet niet zeggen lieve mensen, maar ze zijn meelevend. Ze kunnen met je meeleven, we kunnen met ze praten, we kunnen met ze lachen. Ja, dus ja, ik geef graag les hier. Ik geef graag les, ik moet niet jokken. Ik hou van die kinderen, ik hou van die mensen. Ja, het zijn gezellige mensen. Weet je? Ja, maar het gaat erom, door de weg is ook vaak genoeg, hoor ik net van een student van Natin. Kunnen die kinderen niet naar school? Ja, dus vervolgonderwijs is... De school kunnen niet gaan. Die kinderen van de Natin, die kinderen van de Imeo, ze kunnen niet naar school gaan. Ze zijn al dagen hier zo. Want kijk, vandaag kwam ik weer en ik stond een hele tijd daar zo op Sanderij om te kijken als de schoolbus zou komen, zodat ik die kinderen kan vragen, hoe is de weg? Want dat doe ik elke dag. Hoe is de weg? En dan zeggen ze, juffrouw, in opstaan. Dan wat ik juffrouw, wat ik je fasie. Dus dat hoor ik elke dag.